Zo'n 300 skotsiekers binnen Joet in Nijhotpeer voor een metaaldetectorwedstrijd. Ze komen uit het hele land en zelfs uit Polen, België, Frankrijk en Turkije. Er wordt zocht naar in de groenstoppen penningen, dat prijzen onverbonden binnen. Je moet de schotel een beetje vlak houden en een beetje dicht bij de grond. Dan heb je het beste contact met het voorwerp wat er in de grond ligt dus. Nou, het is eigenlijk hetzelfde als viskie. Je weet nooit waar je eruit haalt. Dat is het bijzondere erop, vind ik tenminste. Mijn zusje die helpt met de schep en die zoekt ook met een pinpointer. Nou, doe voor het eerst mee en ik heb 2 muntjes gevonden. 1 prijsmuntje van melk en een muntje van Nederland, want wij hebben dat even onderzocht. We hebben even in het water gedaan en er staat een leeuw op. Nou, dit is een metaaldetector die had nog iets van €1000 kost. Dus dat is wel een hele investering. Dus de laatste jaren heeft het echt een vlucht genomen. In de zin van dat er steeds meer hobbyisten bijkomen. Zowel in Nederland, maar de rest van de wereld ook. Waardoor komt dat? Komt door televisieprogramma's. Zijn op diverse documentaire zenders. Dat triggert mensen toch. Ja, dat geeft een soort spanning ook met zich mee, dat zoeken. Dit is gewoon een hele leuke hobby. Je weet nooit wat je tegenkomt. Van wie zou dat geweest zijn en zou dat pijn gedaan hebben dat ze dat verloren hebben. Ik heb een keer een muntskatje van 4 Spaanse maanden.